Nou ja, ik ben hier zelf 17 jaar geleden begonnen, echt direct vanuit de studiebanken. Ik vind het wel heel mooi dat hier inmiddels een soort 30 hestertjes rondlopen. En dat zijn zeker geen klonen van mij. Maar wel allemaal mensen die met diezelfde ambitie en een beetje die onbevangenheid eigenlijk hier starten. En wel vanuit een soort mentaliteit van ik ga heel veel spannende nieuwe dingen doen. En ook wel het lef hebben eigenlijk om snel veel verantwoordelijkheid te nemen.